Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Denk ook na over hoe je het allemaal gaat financieren. Ik bedoel, je kan je huis kopen cash. Je kan een huis in Frankrijk kopen met een hypotheek, zodat je geld overhoudt, bijvoorbeeld uit de overwaarde van je huis, om het begin van je vestiging te financieren. Ja, er komt van alles bij kijken. Bijvoorbeeld, wij hadden een schuur. Nou ja, er was helemaal niks. Geen water, geen elektriciteit. Dus ja, dan moet je water aanleggen. Je moet zorgen voor elektriciteit. Als je in Frankrijk iets koopt wat dus geen elektriciteitsaansluiting heeft, dan kost het 5000 euro bijvoorbeeld nou het kost wel zoveel, dan moet je een installateur, officieel gecertificeerde installateur, je een paar stopcontactjes laten aanleggen met snoer, of noem je dat, kabels ertussen, en dan komt het EDF langs om dat goed te keuren. En dan krijg je een permanente elektriciteitsaansluiting. Dus dan ben je sowieso al 5000 euro kwijt. Je kan ook ervoor kiezen om een bouwaansluiting te nemen, want die heeft het EDF ook. Alleen dat hebben wij geprobeerd om dat te krijgen, maar dat is niet gelukt. Er gingen heel veel maanden, ging gewoon tijd overheen. Op een gegeven moment hoorden we van anderen ook dat ze soms wel eens 9 maanden daarop hadden moeten wachten. Nou, dat konden wij ons niet veroorloven, want ja, ik had sowieso, je hebt stroom nodig om te leven, maar ook om te werken. Ik moest zo snel mogelijk weer hier mijn bedrijf zien op te richten en te beginnen met werken. Dus stroom was echt van levensbelang. En uiteindelijk hebben we daarom gekozen om voor de verbouwing maar te zorgen dat we grid elektriciteit zouden gaan nemen. Dus we hebben het zelf, ja, zeg maar, het initiatief in eigen hand genomen. We zijn gewoon gelijk off-grid gegaan. Wat ook nog wel eens kan, wat hier ook wel veel gebeurt, is dat je stroom bij de buren kan aftappen. Dat wordt ook regelmatig gedaan, juist omdat het EDF kennelijk geen klanten wil. Dat hebben we ook nog geprobeerd, maar dat kon ook niet, de afstand was te groot.